vijfde journaal alweer van de Kalmer Oproer. En we zijn op een bijzondere plek. Waar ben je hier? We zijn hier in Egypte, dat zou net zeggen vanwege de sneeuw, maar we zijn bij Atje Lettinga, dat is dus tweede regisseuse voor uw stuk. Nou, wat ik al bij het eind heb, is dat ik regie doe. Bijvoorbeeld op dit moment van het Ieperloft van Brondgem. Dat speelt in juni. Nou ja, en natuurlijk als tweede regisseur bij Kalmer Oproer. Maar daarnaast ben ik ook dirigent van 2 koren. Ik jouw les aan meervoudige handicap in muziek. Dus dat is ook heel bijzonder. En ik ondersteun Korsakoff-patiënten hier in Tautenborg. Wat doe ik nog meer? Ik ga een praktijk voor haptonomie. Daar ben ik druk mee bezig. Ik zong. Ik zong met Sander samen, Sander Stienstra, mijn vriend, maar ook een hele goede pianist. Ik kan goed arrangeren, dus wij maken mooie muziek voor voorstellingen. Dan hebben we nog collega-muzikanten die we maar spelen, dan hebben we een band. Nou ja. Om maar net te jaren of de chin, dat alles is verlengd zonder die, ken ik net. En ieder slieper in een doosje leefje. Dus ik ben altijd bezig met mensen en met muziek. Nou hebben we al even een strunt hier aan hoe ze hebben die. Ja. En eigenlijk staat daar nog een ding, dat culturele hartzet, land van taal. Ja, nou dat gebouw heet MEM. En dat stier inderdaad een jaar lang in de Prinsentuin, als onderdeel van culturele hoofdstad. En dat waren onweer op Marktplaats. En toen zeiden we, wat zou dat nou mooi zijn dat we dat hier in de tuin delft zetten kunnen. Om daar ook muziek, concerten, theatrale dingen, voorstellingen, boekpresentaties. Of als het zelfs met een bedrijf van, goh, ik wil op een andere manier eens een keer vergaderen. Of mijn buurtvereniging, eens een keer een barbecue. Dat kennen alle je. Of van mij had er al een oren kleur gekregen. Ja, zeker. We gaan in een heel mooi weekend nog verder. Toen luiden nog op het parkeerterrein in Ljout. Daar is er eerst in verhuizen. En krijgt voor de crisis,dagen, toen gaan we hem opzetten. Ja, en hoe groot is het eigenlijk? Mem is 8 meter hoog Ja? en 15 meter in trosnee. En hoeveel mensen denken maar aan het erin kennen? Maar ja, als we een beetje best doen, dan kunnen we er samen met 100 man in. Kennen we er al eens in? Ja, zeker. Nou. Ja, mooi hè? Maar dat door even niepen. Maar eens in. Oh, dat klinkt al los hier binnen. Ja. Hartstikke mooi man. We zien heeg, rond. Ja, prachtig. Nou ja, als de natuur een beetje mooi werkt en we kunnen wat opbouwen, dan is eind april, begin mei, ben we van doel om het grootste iepen in. Maar heel veel mooie mensen die ik geholpen heb, want het is net alleen ons project, er zijn heel veel mensen die dus helpen. En dan willen we daar wat moois van maken, maar een mooi programma nog voor 2019. Wanneer oer het wetter, dat liep als ik.